Is dat toch mooi? Zonlicht door die boom heen. Genieten. Dit is echt genieten. Het is duidelijk dat hier in deze bossen, op de Stippelberg, veel meer wild zit als daar op Grotels. Het stikt hier werkelijk van de sporen, van alles. Ja, dit zijn allemaal beelden waar we nog lang op moeten wachten om die weer te krijgen. En hier komen weer een hele hoop sporen bij elkaar. We moeten eens kijken wat ze hier hebben liggen vroeten. Hierboven hier staan, zijn sporen van wilde zwijnen, die zijn hier bezig geweest. Want hier staan heel veel eikenbomen. Oh, dan eens kijken, de sporen. Allemaal van wild. Zwijnen, reeën. Hier is van alles geweest. Kijk, daar ook weer zo'n vraatspoor. Overal hier. Ja, de diertjes moeten nou hard werken om iets te vinden. Hier zijn we bij het Witven. Het is al verschillende zomers gewoon helemaal, bijna helemaal droog gevallen. Dus voor de amfibieën is het hier al helemaal geen pretje meer. Maar ja, nu hebben we in ieder geval weer voldoende water gehad. Ja, voldoende. Maar in ieder geval, het is weer nat. En nu die sneeuw erop. Dus ik denk dat ik de amfibieën in ieder geval hier gewoon voor voorplanten kunnen zorgen. Dan komt het allemaal weer dik in orde. Onvoorstelbaar hier. Wat een dierensporen. Echt heel veel. Ja, dat is net de rand van het bos tussen het Ven kunnen. Maar het is onvoorstelbaar wat hier allemaal gelopen heeft. Hier komen ze echt op af om te eten. Kunnen toch nog volop vinden hier. Ja, hier staan veel van die Europese eiken. Dit is een Europese eikenboom. Kijk, en daar kunnen ze natuurlijk wel wat vinden. Er ligt nog genoeg onder. Ik vind het geweldig hoe die dieren hier onder zo'n dik pak sneeuw nog wat te eten kunnen vinden. Ja, ik kan hier geen genoeg van krijgen van zo'n beelden. Dus echt genieten. Ik had hier op deze plek eigenlijk toch wel een ree verwacht of zo.